Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op Bonaire gelden vanaf vanmiddag 6 uur tot in ieder geval 20 maart aangescherpte coronamaatregelen. Dit om een toename van het aantal besmettingen op het eiland tegen te gaan. Op Bonaire zijn momenteel 55 mensen besmet. Een week eerder waren dat er nog maar 16. De besmettingen leiden onder meer tot een grotere druk op de gezondheidszorg. Door de beperkingen moeten niet noodzakelijke winkels, contactberoepen, sportinstellingen, casino's en bioscopen hun deuren tijdelijk sluiten. Bij restaurants en cafés mag alleen eten worden afgehaald tot 10 uur 's avonds. De coronavaccinaties gaan gewoon door en ook de scholen blijven open. Minister van Justitie Quincy Girigori heeft tegen de Extra gezegd dat hij van mening is dat de politie zelfreinigend werkt. De afgelopen periode kwamen agenten erg negatief in het nieuws. Enkele zitten vast op verdenking van inbraak en diefstal. Woensdag werd daarnaast in de rechtbank bekend dat een hoofdagent geld zou hebben geleend dat in beslag werd genomen op verdenking van een misdrijf. Girigori benadrukt dat de betrokken agent inmiddels is geschorst en dat de politie integriteit serieus neemt. Misstappen vinden helaas plaats, maar worden niet getolereerd, aldus Girigori. Ora bocabi trem automaticamente bota em roupa e hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre isso feito. É tem roupa e fibra. É do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para o healthy lifestyle. De 81-jarige oud-directeur van de Girobank, Eric Garcia, is gisteren in hoger beroep opnieuw veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. Ook moet hij 19 miljoen gulden terugbetalen. Als hij dat niet doet, moet hij nog 3 jaar langer vastzitten. Garcia heeft volgens de rechter als curator van Banco Maracaibo 19 miljoen gulden op eigen rekeningen gestort. Later heeft hij vervalste financiële documenten aan de rechtercommissaris overhandigd. Hij is veroordeeld wegens verduistering, valsheid in geschriften en witwassen. De afgelopen maanden zat Garcia wegens een slechte gezondheid in huisarrest. De rechter heeft nu bepaald dat hij weer terug moet naar de gevangenis. Het heeft even geduurd, maar Emily Capriles is de nieuwe parlementariër voor de PAR. Gisteren, na haar beëdiging, zei ze dat ze gemengde gevoelens heeft hierover. Aan de ene kant is ze blij, aan de andere kant betreurt ze dat daarvoor een aanwijzing vanuit de Rijksministerraad nodig was. Capriles werd gisteren door de plaatsvervangend gouverneur benoemd omdat de oppositiepartijen al lang weigeren een quorum te vormen in de statenvergaderingen. Daardoor kon Capriles niet eerder worden benoemd. Op de website www.embajadachristian.cw kunnen kandidaten van politieke partijen een vragenlijst invullen. Daarbij gaat het onder meer om vragen over abortus, euthanasie, het homohuwelijk, maar ook de band met Nederland. Pastoor Said Flores, die achter de website zit, zegt dat op die manier de kiezers precies weten waar mensen voor of tegen zijn. In totaal hebben al 60 kandidaten de vragenlijst beantwoord. Het land Curaçao gebruikt nog een schild uit de koloniale tijd en dat moet veranderen. Daarom is er een commissie ingesteld die gaat kijken hoe we aan een nieuw schild kunnen komen. Die moet namelijk aan bepaalde voorwaarden voldoen. Dat heeft Jared Guanipa gezegd van de commissie die gaat kijken welk nationaal schild Curaçao moet kunnen krijgen. Guanipa gaf gisteren hierover een persconferentie samen met minister-president Ruggenaat.
De kustwacht kreeg gisteren melding dat de sleepboot Jason problemen had op zee in de buurt van Sint Maarten. De sleepboot sleepte een binnenschip van Oyster Point naar Simpson Bay. De kapitein gaf aan dat hij op een gegeven moment merkte dat er water de sleepboot binnenkwam. Het vaartuig zonk erop zo snel dat het niet kon worden geholpen. De 2 mannen op de sleepboot zwommen naar het andere schip en bleven ongedeerd. De gezonken sleepboot werd uiteindelijk door een ander schip naar de kust gesleept. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.